Een groot part van de Friezen denkt dat de komst van vluchtelingen invloed had op haar omjouwing. Dat blijkt uit een enquête. 61% van de ondervraagden denkt dat de invloed van de vluchtelingen op de mierskip voornamelijk negatief is zal. Toch vinden de meesten dat vluchtelingen uit oorlogsgebieden talenten worden matten. Een groot part van de bevolking stiep de komst van een AZC naar Dokkum, maar er binnen wel grote zorgen over de veiligheid. Dat is de uitkomst van een informatiegeerkomsten. Het COA wil graag 600 asielziekers in de stad onderbrengen. Nevens de zinstanders is dat een te grote groep. De gemeente moet nog een besluit nemen. Een Nederlandse primeur van Vlieland. Er wordt een Ridgeblade windturbine op een wenhuis geïnstalleerd. Een Ridgeblade is een soort van scooperred dat in de lengte over de nok van het huis geplaatst wordt en liekt het een pad van de wente. Boven dat is het stiller als een gewone windmolen. Alle watereilanden krijgen een Ridgeblade als proef. Jong bewolkt waren wat regn, vannacht kleert het op en wordt het droog. De temperatuur leidt om de 12 graden heen. Morgen een soort bewolking en soms een beetje regn, maar ik de zin liet hem 7 terug even zien. Het wordt dan zo'n 16 graden.